Hallo, dit is een Power Pack. Dat zie ik het net door. We hadden gewoon heel dikke size packs in totaal. Dus. Verder maar even. Dan kan je ook gewoon beginnen, hè? Ja, weet ik wat een belang. Ik hoor alleen maar in je kannen als die Paleo link. Ah, nou. Best. Ook met hem even zien. Die zien eraf. Een dikke, super. Tot de rest, ja, een hoeken kan die naar die een dikke vlek. Ja, die mee. Ah, nice. Die wordt dus wel pold. Dark Infant. Ja, een goed kaartje. Dat het super is. Baas me nog steeds zo. Ik verwacht je net al iets hoger sporen. Dit is gewoon de bedoeling van Wapel Ultra. Hey, een ultra. Leona the Wanderer's Majesty's Wage, dinky. Heel prettig Nou, tekst. dat was de tekst spelen. Ik had nou een Leona. Ach, wat. Ik geef het weg. Scrapwrapper. Yay. Gast. Ik moet maar net verwachten dat Inge die zo gaat. Amazement, super. Ah, van mij die wel ook. Net elke keer speelt hem ook. Nou ja, we hier een ultra. Goed. Ja, maar lijst tekst is super. Ah, de Danny car. De Uncamoufried. De Monarch ding. Nog een Paleo. Een super. Dat is boek. Oeh, Golden Rose Flora, super. Radio Rose Witch. Nou, deze moest ik nog hebben voor RV. Dus gewoon de 2K die ik uit de set moest hebben, die had ik uit 3 packs spoeld. Dus dat is best decent. Nou, ik kan het ja. Ja, nou. Ik heb 2K en ik broek gewoon een ultra. Dus. Ik kan me mooi in de map worden. Het wie 12 euro bij de kei. Dus ja, dit is net niet van beiden is 12 euro onwaarde. Nope. Maar ik denk dat welke ultra er spoelt. Ik denk dat sommige secrets zelf onder 12 binnen. Ja. Nou, zie ik hoop dat die bijdrage hier later en zo. Maar ik was nog wat zeggen. Nee. Hoi.